the energy vibration lezing voor de sun, moon en rising. Schorpionetje, ik moet zeggen bedankt voor de terugkomst. En het is de laatste kwartaal, de laatste 3 maanden van het jaar 2018. The energy vibration is the energy of the heart. En jullie krijgen de energie van de raad van fortune. Nou, this is a zeer positieve kwartaal voor jullie. En de positieve situatie komt wel binnen in je leven. Nou, we gaan even kijken. We gaan even zien wat gaat voor jullie gebruiken. Ik adviseer jullie om te kruis kijken. Wat is dat? Is wanneer je kijkt voor je ouders en je vrienden. Dus je weet wat gebeurt in hun leven. Weet je, voor je man, je vriend of je vriendin of zo krijgen of voor ook hun aan jullie kunnen adviseren wat gaat best wel voor hun gebeurt in deze tijd. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de terugkomst, de kwartaal einde in december, dus is van oktober tot en met december. Met de Ride from Fortune, heel veel succes komt van heel veel van jullie. Jullie hebben de meeste positieve laatste kwartaal van het jaar. Jullie hebben echt de justice, de sekwaken en de zon. Oké, justice, sekwaken en de zon met de Ride from Fortune. Fabulous kwartaal voor jullie, oké? We gaan even kijken in de maand van oktober. We hebben justice komt binnen in de maand van oktober. Dit is een situatie waar sommige van jullie ging voor een heel lange tijd dat de situatie is aan het gang. En nu is de situatie eindelijk tot een eind. Oké, justice is dat een rechtszaak is finally over. Positive energies come out. Een grote overwinning voor jullie Schorpionnetjes. Oké. Ook in de maand of dit zal en daarom is dit kwartaal zo leuk voor jullie Schorpionnetje, omdat je verjaardag begint van eind oktober in november. November en oktober is een positive maand voor jullie. Het is succes, het is victory, but het is overkomen een naardige situatie, een horrible rechtszaak dat je hebt gehad, oké? Succes, victory, positieve. Sommige van jullie kunnen op vakantie gaan in december. Sommige van jullie mannen krijgen succes en overwinning van een rechtszaak. Dus als jullie hadden een rechtszaak, dat ging voor een heel lange tijd. Eindelijk, daar is een overwinning hiervoor. Oké. Pas op dat de geld is niet gestolen of iemand pakt niet en ik ga tegen jullie zeggen dat let op je brievenbos of je post van wekens doordat daar is een diefstal. Er is een plague van diefstal, dus let daarop, oké? We gaan even bekijken de 3 van Pentacles en de energie van de 3 van Pentacles. Kom samen met in de maand of november naar december. Je krijgt je materialistic benodigdheid. Dus als je wil een nieuwe huis kan kopen, als je wil een nieuwe auto kan kopen, als je wil op vakantie gaan, het gaat best wel voor jullie lukken. Samenwerken met je partner en dat soort van dingen en met anderen. Goed nieuws komt best wel uit. Voor sommigen van jullie, jullie gaan realiseren dat was een situatie en mensen zitten je teken te spelen en dat soort van dingen. En justice stand in en justice stand up. To de onttrek. Ik ken in een organisatie waar je zit altijd te solliciteren en je hoort dat je krijgt niks over. Je zit altijd allerlei dingen te doen en te studeren en je krijgt niks. En dan andere mensen gewoon hebben niks. Die is vooruit gegaan en jij zit daarachter. En is zoiets als de overheid of een instituut gaat daar even kijken wat is er precies aan de hand en wat speelt hier. En die gaat zien dat je was geblokkeerd of zo. En nou positive energies gaat even open up. Powerful mensen, machtige mensen komen binnen om je te helpen uit deze situatie. Machtige mensen komen binnen om jou te helpen uit deze situatie. Sommige van jullie pas op voor je geld, omdat ik zie een diefstal hier. Ik moet even gaan uitbondelen om te zien waar de diefstal is. Maar dat komt best wel op binnenkort. Rad van Fortune met geld is hier. Ik zie best wel positieve promotie, salarisverhoging en dat soort van dingen. Kom
in de maand van december altijd is dat de tijd. Voor jullie mannen, dat heet een rechtszaak en je zit tegen een ontrek, te vechten tegen een ontrek dat was gedaan tegen jou. Jullie mannen gaat best wel winnen deze rechtszaak. Money en de geld komt binnen in december. Als we bekijken energie voor oktober, de energie van de toren, eind van een nadige situatie. En dat is een rechtszaak of een oneerlijke situatie dat is gespeeld tegen jou. Nou komt de eind daarvan. Een promotie, een salarisverhoging komt naar jou naartoe. En gewoon balance. Nieuw contract komt ook voor sommigen van jullie. Deze nieuw contract kan een nieuwe promotie of je gaat verhuizen naar een nieuw baan, nieuw contract, beter salaris, beter uitbetaling, beter geld komt naar je toe. Goed geld, ik bedoel salarisverhoging, maar ook een uitbetaling voor heel slechte dingen dat is bij jou gedaan. Message of door je intellect en door je communicatie, je gaat iets tot een eind brengen. Dus door je communicatie en je intellect, je gaat iets tot een eind brengen en dat is goed. Gratitude is wanneer je zegt dankbaar en je bent dankbaar voor wat je heeft. Vanwege door de positieve dingen komen in je leven in de maand van november. Je krijgt hulp van mensen ogen op aan en die gaat je helpen. Voor de mensen die proberen je te oplichten en dat soort van dingen. Dit is de energie van oplichten. De oplichten, people who proberen anderen te oplichten, daar komt het een eind. Oké, dus wees voorzichtig wat je doet of wat mensen doet bij jou, omdat deze oplichting komt tot een eind. Want ik zie dat heel veel mensen worden de dupe geworden van een oplichting situatie en dit komt tot een eind. In de maand van december heb je de message van de aarde. De energie van de message van de aarde is een zeer, zeer positive energy. En voor heel veel mensen die is creative, het is best wel goed, is een positive energy voor dat. Oké. Ik heb weer besloten dat ik ga het even kijken om te zien. Iemand gaat in de maand van dames. Je man gaat, of iemand dat is in een relatie. De maand van oktober. Je man gaat vreemd en hij denkt dat hij komt daarna. Je gaat de blik even zien van je man op je telefoon. En je gaat even zien dat je man gaat vreemd. Oké? Hij probeert, een bericht komt binnen. En je gaat even zien dat je man ging vreemd. Oké? Een bericht komt op je man telefoon in de maand van oktober. En je gaat zien dat hij ging vreemd. En je gaat besloten om weg te gaan. Oké? Voor de mensen die is relatie of zakelijk in relatie met een waterman, een weegschaal of een tweeling, goede nieuws komt en je gaat besloten om weg te gaan. Oké? Dus dit man kunnen proberen even iets op te lichten en je gaat even proberen om weg te gaan van deze situatie. Oké, want de nieuws komt best wel. Oké, de nieuws gaat best wel uitkomen. Zoals iemand moet je betalen en wil je niet betalen en het gaat even uitkomen. En mensen van ogen op ga je helpen. Ja, is zoiets als deze man heb je geoplicht. En je kunt het niet voor jezelf. En dan mensen van ogen op ga je even zien en zien wat is gebeurd. Want het is goed nieuws komt voor jullie. Het is een positief. Je krijgt de 6 van staven in de algemeen lezing en ook in de liefde lezing. Dus is zeer positief. Dus nummer 6 wordt je energy vibration. Je krijgt je energie van de zon. En de nummer 6 is dat je materialistic, je gaat even in balance nou komen. Je gaat echt even in balance nou komen. December is een positieve maand. December is de eind van alle nadigheid. Je gaat even connecten met je soulmate en twin flame. Dat zie ik. Heel veel feestjes. Je gaat even uit. Je gaat even heel veel feestjes hebben en dat soort van dingen. Je gaat even blij met wat je heeft. Je gaat even op een goede voet in je leven verder en door op een goede voet. Je gaat dus best wel zien binnenkomen. Help gaat voor je
Help gaat voor je komen. Especially jullie dames in de liefde. Help gaat voor jullie komen. Oké. Dus voor de mensen. Er is een bericht dat is op weg. En nieuws. Een bericht of nieuws komt binnen. En iemand zit het in te scheppen. Maar ik ga niet lukken. Ik ga niet lukken. So it says. The universe, your guardian angel. Ask, vraag je engels en zo om even je postbox of je e-mail of whatever te beschermen. Daar zijn engels voor alles. Oké? En mensen denken dat ja, voor je postbox, ja. Vraag de engels, riep op de Engels om je post, whatever post, whether e-mail, whether via de postbox, of vraag die engel om je post om te beschermen. Oké? De relatie is zeer, zeer, zeer positief. Whatever de situatie dat gebeurt, de relaties zijn zeer, zeer positief. Dat is een positieve relatie dat gaat uitkomen. Positieve situatie. De eind van gewoon vraag je engels en gidsen te zorgen dat je krijgt best wel wat je moet krijgen. Oké? Raad from fortune is positief wanneer het komt op in een liefderelatie. Dat betekent dat iemand van de verleden komt terug in je leven. Dit is een karmatic situatie. Zo is iemand van past leven komt terug in je leven. En dit is goed. Deze persoon komt in voor jullie in de maand van oktober, december. Diegene die hebben je informatie genomen, wordt gepakt. Oké, dat is wat ze wil zeggen. Is dat, want ik heb het gezien. En het was in de verleden. In de verleden, de persoon dat probeert je informatie van jou af te pakken, in de verleden wordt gepakt. Je krijgt daar nieuws over. Sommige van jullie is zoiets als iemand zit aan je telefoon en zit bepaalde informatie te blokkeren. En er is iemand dat wil connecten met sommige van jullie, maar iemand zit aan je telefoon en zit je message te blokkeren dat je geen contact met deze persoon heeft. Oké? For whatever the reden is. Die zit je gewoon te blokkeren dat je geen contact met deze persoon. Laatste nou, en ik heb het altijd tegen mensen gezegd. Je bent gewoon een mens, je bent niet God. Oké? Daar is een ex. Sommige van jullie, daar is een liefde dat je hebt. Daar is iemand die dat je connect positief, in een positieve manier. Dat je connect to. Deze persoon probeer in contact met jou om te komen. Maar is zoiets als iemand zit je te blokkeren van deze persoon. Dus kijk je telefoon als je iemand ontmoet en je hebt niks van de persoon gehoord of zo. Dat betekent dat iemand is zoiets als iemand zit je te blokkeren. En in de verleden iemand probeert je informatie te onderscheppen. Ze wordt gevonden. Ze is gevonden. Ja, ze is gevonden. Het is zoiets als sommige van jullie was niet daarvan op de ogen dat je computer of je phone of iets. Het was zoiets als mensen die zitten mensen informatie te stelen. Die zijn allemaal nou wordt gepakt. Oké, want is zoiets als een organisatie of zo komt achter wat was aan het spelen. En het heeft mee te maken met sommige van jullie hebben gezien dat het klopt niet. En je ging even beter kijken en je realiseert dat je informatie, dat iemand had je informatie en iemand zit met je informatie. Nou, de persoon die probeert je informatie te verpakken of zo. Of af te nemen is worden gepakt. Oké, de persoon worden gepakt. Dus als if die komt achter wat de mensen waren om het doen. En die worden allemaal gepakt. Vrouwelijk krijgen jullie een heel leuke kaart voor deze kwartaal. En echt waar jullie vismensen hebben de beste kwartaal ooit gehad. Dit is zo een positief kwartaal voor jullie.
Gefaciliteerd hiermee. En weet je, geniet hiervan, van wekens, dat deze kwartaal is voor niet iedereen. Voor jullie is de beste kwartaal dat de mens heeft gekregen in de liefde. Positieve situatie in de liefde. In december, sommige van jullie gaat even iemand best wel ontmoeten. Okay? In december gaat jullie gaat iemand ontmoeten. De energie van de world. Positieve nieuwe relatie gaat binnenkrijgen voor jullie liefde mensen. En dat is best wel goed. Okay? Dus goed positief kwartaal komt daarop voor jullie. Zeer positief kwartaal is de kwartaal van de Raad van Fortune met Justice en de zegwaken. En dit is best wel zeer positief. Oké? Dames en heren, ik wens jullie een zeer positief kwartaal. En ik spreek jullie wel volgende jaar pas voor ik de kwartalen lezing doe. Dus ik spreek jullie best wel volgende jaar. Oké, namaste. En niet vergeten, liefde is de enige ding dat is real. Oké, niet vergeten, liefde is de enige ding dat is real. Nou, dames en heren, ik spreek jullie volgende keer. Niet vergeten om te crosswatchen voor je family. Namaste.